Análisis y opinión, entrevista, pa informar en tu tópico, entrevista, objetividad, danos mi show y nos dice. Good afternoon. How was you? Ok, nós estamos mirando aqui fora. Minister, nós estamos lendo hoje aqui. Agora no SWAT, minister Manuel. Heel kort, ja, we kunnen ook niet zoveel vertellen. Nee. De kogel vandaag is besproken. Stond op de agenda in ieder geval van de Rijksministerraad. Het belangrijkste is er een beslissing gevallen. Ja, er is wel een beslissing gevallen, maar op dit moment, ik heb nog niet meer gecommuniceerd met de minister-president. Zoals jij weet was er een bijzondere vergadering aangekondigd in Curaçao. Vanuit de regering van Curaçao. Dus de Raad van Ministers hebben juist een beslissing moeten doen. Die beslissing hebben we net genomen, maar vanuit Curaçao komt de officiële persbericht niet uit. Dus vandaar dat ik mezelf ontneem van de vraag. Inhoudelijk, oké. Ja. Waarom heeft het zo lang geduurd? Ja, omdat ze dat besproken moeten worden. Ook een onderwerp. Minister, heb je nog gereageerd? Ja, toch wel. Wij hebben begrepen dat het onderbroken gaat moeten worden en dat jullie terug naar Curaçao moesten om te overleggen hoe en wat. Ja, dat was ook wat ik net zei. Op het moment moest Curaçao een bijzondere vergadering even aankondigen voor de Raad van Ministers. En daar hebben zij het een of ander besproken. En van daaruit kwam een ander besluit, of een besluit. Op dat moment hebben we het net doorgegeven aan de RNR. En vervolgens gaat Curaçao eigenlijk de inhoudelijke een persbericht uit. Esta quadra que o ministro Pissas pistela dona acordo de papel para sino você pode seguir? Sim, sim, não. Sorry. Ok, quita o seguinte passo na aqui. O seguinte passo na consulta manda, sim. E para ministro Manuel Messi que você vai fazer aqui? Ah, meu word aqui, vai me seguinte afspraak com o hobby laat ver. Ok. Minister Sivanya, você não nada? Minister, go by. Minister, você não nada? Não. Minister, não te nos nada. Meneer Knops, goeie. Ja hoor. Nou, goedemiddag. Kunnen we zeggen dat we een akkoord hebben? Ja, we hebben een akkoord. Er is unaniem ingestemd met de consensus Rijkswet, zoals die ook door mij was aangeboden aan de Rijksminister. Oké. Of Curaçao is aan boord? Uiteindelijk wel, ja. Ja. Wat is er veranderd? Er is niets veranderd aan het voorstel. Nee, helemaal niks veranderd. Wanneer kan het volk dat akkoord lezen? Want inmiddels zijn we een jaar zo verder, na Tje, aan Kogel 2.0, maar het volk weet helemaal niks hierover. Nee, en dat is onderdeel van het proces van wetgeving. We hebben natuurlijk zoveel mogelijk op hoofdlijnen de parlementen geïnformeerd. Maar formeel wordt een voorstel van consensus Rijkswet aangeboden, dan nadat de Raad van State daar nog een advies over heeft gegeven. En ik hoop dat dat binnen een week of 2 kan en dat dan alle parlementen geïnformeerd worden. Oké. Waarom duurt de vergadering zo lang? Er stond veel op de agenda. Ja, niet alleen de Rijksministerraad, maar ook nog een ministerraad. Ja. Tussendoor. Maar inderdaad, er is geschorst, zodat ook de delegatie van Curaçao contact kan hebben met hun regering in Willemstad. Dat aanvankelijk Curaçao aangaf dat ze grote moeite hadden met het voorstel. En ik heb aangegeven dat we wel een afspraak hadden. Een afspraak op 22 juli gemaakt. Toen zei terecht, het duurde al heel lang. En we hebben die Rijkswet, die consensus Rijkswet gemaakt, omdat we vinden dat we daarmee een goede basis leggen op de hervormingen die moeten plaatsvinden. Die komen uiteindelijk allemaal ten goede aan de mensen op Curaçao, op Aruba en op Sint Maarten. En afspraak is afspraak, heb ik al eens vaker met de heer Pissas besproken. Ik heb ook met hem gisteren en ook vandaag weer contact gehad en hem herinnerd aan het feit dat we met z'n allen een afspraak hebben gemaakt. En dan kun je niet halverwege dat proces daar nieuwe dingen aan toevoegen. Ja. Wat waren de punten die Curaçao niet mee eens waren? Nou ja, de punten die heeft u gisteren ook in de pers kunnen lezen. Ik ook, dus die hebben we nog een keer herhaald gekregen. Namelijk dat er onder druk akkoorden zijn gekomen. Ja, dat u het heeft geschreven of voorgeschreven. Ja, nou dat is niet het geval. We hebben wel een voorstel gedaan, maar iedereen kon daarop reageren. Oké. Ik heb het zo gedaan.
Er is een gezamenlijk persbericht uitgegaan, een gemeenschappelijk akkoord bereikt. En ik werd gisteren dus ook volledig verrast door deze uitspraken van de minister van Financiën van Curaçao. Die behoorlijk wat impact hebben gehad op de vergadering hier, omdat van 4 landen er 3 van mening waren dat we een heel duidelijk akkoord hadden gesloten. Curaçao aangaf, ja, wij willen nog nader advies van de Raad van State over dat advies van de Raad van Advies. En ik heb vanaf het begin ook de richting van de regering van Curaçao aangegeven dat het Curaçao vrij staat om een Raad van Advies te vragen voor de eigen regering, dat is een nationaal orgaan. Maar dat dat wat anders is dan zeg maar, dat te mengen met het traject voor de consensusrijkswet, waar de Raad van State voor het Koninkrijk een rol heeft. Overigens staat het alle parlementariërs vrij om de adviezen en alle argumenten die daarbij horen, gewoon in het parlementaire debat wat nog gaat komen, te gebruiken. Wat is de volgende stap? De volgende stap is eerst dat wij nu besloten hebben in de Rijksministerraad dat er nog een nadere nodige verwijziging dat die door de Raad van State beoordeeld gaat worden. Dat gaat over zeg maar de samenhang tussen het CFT en het COHO. En ik verwacht dat we met een spoedadvies daarvan dat we binnen een week of 2 dat kunnen krijgen. Waarna, als dat een positief advies zou zijn, dat we heel snel alle voorstellen van wetgeving naar de Staten en de Tweede Kamer kunnen sturen. Dus er komt nog een wijziging. Ja, maar daar zijn we het ook over eens dat die er moet komen. Waarover? Welke wijziging? Nou, dat is een wijziging waar de verhouding tussen COHO en CFT wat nader beschreven wordt. En dat is het gevolg van het akkoord dat we 22 juli bereikt hebben en waar we dit ook allemaal afgesproken hebben. Dus daar is iedereen mee. En Maar dit is iets anders dan het verzoek dat Curaçao had. Ja, het verzoek van Curaçao ging om de adviezen van de Raad van Advies, puur van Curaçao, om die door te sturen naar de Raad van State en de Raad van State daarop te laten liggen. Ja. Daarvan hebben we gezegd, nee, we hebben een akkoord bereikt en we houden ons aan de afspraak. Voor wanneer kunnen wij eigenlijk verwachten dat de COHO of de identiteit die de overzicht moet nemen, voor wanneer kunnen wij ongeveer onderschatten dat dat in zal gaan? Ja, dat is een beetje moeilijk te zeggen, want dat hangt namelijk af van de snelheid waarmee de parlementen, de Staten en de Tweede Kamer dit gaan behandelen. Want we hebben nu een eerste stap gezet, namelijk dat 4 regeringen van 4 landen overeenstemming hebben over een consensusrijkswet, of een voorstel van consensusrijkswet. En een consensusrijkswet is pas een consensusrijkswet als alle parlementen uiteindelijk daarmee instemmen. En hoe lang dat precies gaat duren, dat is niet. Nou, dus dan kunnen ze ook nee instemmen. Ja, maar dat is ook aan de parlementen om die processen op te pakken. En ik hoop dat ze dat zo snel mogelijk doen, want dat is een heel belangrijke wet, dat ze zo snel mogelijk over gaan spreken. In de tussentijd gaat het door met de tranches? Ja, want dit hangt natuurlijk allemaal met elkaar samen. We gaan natuurlijk door met de landspakketten en de uitvoeringsagenda's. Daarvan is wel zo dat nog steeds geldt dat elke keer gekeken wordt, hebben de landen voldaan aan de voorwaarden van de vorige keer en zijn ze bereid om te voldoen aan de voorwaarden van de volgende keer. Zodat we elke keer een stapje zetten om die overheidsfinanciën beter te maken en goede dingen te doen. En dat zijn allemaal zaken die we eerder met de landen besproken hebben. Gewoon een afspraak. En ook daarvoor geldt, zowel voor Nederland als voor de 3 Caribische landen. Ja, we hebben natuurlijk altijd geleerd, afspraak is afspraak. Daar moeten we nakomen. Daar denk ik zeer aan. Vandaar ook dat ik onaangenaam verrast was gisteren door de uitspraak van de minister van Financiën van Curaçao. Maar ik ben blij dat de minister-president van Curaçao dit zodanig gecorrigeerd heeft dat er nu vandaag een instemming ligt. U zegt net, ik ben blij. Hebt u een gerust hart? Ja. Dus de hele bevolking van Curaçao en Aruba en Sint Maarten, die kijkt nu naar u. Ja. U heeft een gerust hart. Ja, een gerust hart in de zin dat ik blij ben dat we deze stap gezet hebben. Niet omdat daarmee alle problemen zijn opgelost, want de problemen zijn groot. En de stap is gezet. Ja, het is een hele belangrijke stap. Dit gaat ook over vertrouwen. Ik zei vanochtend bij het inlopen, we hebben nu vanuit Nederland €1 miljard beschikbaar gesteld, meer dan €1 miljard aan hulp en leningen voor de Caribische landen. Zonder dat daar zeg maar, de juridische onderlegger onder ligt. Dat is het andere onderdeel, dat hebben we vandaag de eerste stap voor gezet. Alvast dat nu naar de parlementen. En we blijven doorgaan met z'n landen doen aan de voorwaarden met die andere stukken. We zijn in het Koninkrijk en ook om elkaar te helpen. Maar ik zeg er wel heel even bij, dat doen we natuurlijk op basis van afspraken. En ik was ook heel blij dat ook in eerste termijn met name Aruba en Sint Maarten gewoon zonder voorbehoud hebben ingestemd. Maar het komt in 7e tranches. Wat zijn de voorwaarden voor de 7e tranches? Ja, die heb ik zo niet. Er zijn een aantal voorwaarden die zullen ook met de landen gedeeld worden. We zullen binnenkort weer een Rijksministerraad hebben, daar staat het op de agenda. Ik heb ze nu niet allemaal paraat, maar dat is elke keer. Kunnen we weer verwachten bijvoorbeeld wat bij de 6e tranche moest ingegord worden bij de SWB en dat soort zaken moeten weer ergens ingegord worden? Stap voor stap, omdat je als je te veel dingen ineens doet, dat gewoon negatieve effecten heeft. Maar die lijsten zijn met de landen gedeeld. De landen weten het al. Dat was onaangenaam verrast door de laatste uitspraak van de minister van Financiën. Is er een manier om dat soort onaangename verrassingen voor te zijn? Nou, gewoon niet dat soort uitspraken doen.
Dus op het moment dat je een afspraak hebt en je wilt daarover opnieuw spreken, dan ga je daarover met elkaar in gesprek. Doe je dat niet via de media. Ik heb altijd geleerd dat je dit soort dingen gewoon binnenskamers te doen. Daar zeg je tegen elkaar wat je vindt. Dat hebben we in het verleden heel vaak gedaan en soms waren we niet eens. Dat is ook op zich niet erg. Maar op deze manier iets waar de laatste maanden aan gewerkt is, ook door het kabinet Ruggenaat, die ook op deze plek heel lang voor hun inzet voor de eerste fase, die hebben heel nadrukkelijk de basis hiervoor gelegd. En wat nu is afgerond onder leiding van meneer Pisans, ja, dan moet je elkaar niet op deze manier verrassen. Ja. Dus zijn er vervolgen als de parlementen van de eilanden niet mee akkoord gaan met de kogel? Ja, als de consensus Rijkswet niet door de parlementen wordt aangenomen, dan gebeuren er twee dingen. Dan is er geen consensus Rijkswet, maar dan vervallen ook de uitvoeringsagenda's en de financiële steun. Mocht één van de landen uitvallen, dan gaat het wel door met de andere landen? Ja, dat kan. Het is zodanig, het is een consensus Rijkswet nu 4 landen zojuist besloten. Mocht een van de landen niet hebben ingestemd of ons afmaken, dan heeft het consequenties voor dat land. Maar als je een andere landen gewoon door. Wat zouden de consequenties dan zijn? Zoals ik juist zei, dan is er geen wetgeving meer. Dan is er ook geen uitvoeringsagenda. Maar ik bedoel meer in de zin van vorige keer had u benoemd dat ze eigenlijk die leningen terug meteen moeten betalen in bepaalde tijd. Ja, dat heeft financiële consequenties. Dat is ook afgesproken met de landen. Dus op het moment dat je zeg maar de verplichtingen die voortvloeien uit die uitvoeringsagenda van die landspakketten, waaronder het vormen en vaststellen van die consensus Rijkswet, wanneer je dat niet uitvoert, of daar niet aan voldoet, dan heeft dat financiële consequenties. Ja. Meneer Knops, denk je dat dit het volk gerust gaat stellen? Want uiteindelijk, u hebt de volk gezien van Curaçao. Ja. Voor dat hele voetbalpartij was hij ook in Santa Rosa vorig jaar met het voedselpakketten uitdelen. Denk je dat dit voor deze weekend dan het volk zegt van, oh, eindelijk, we hebben een doel bereikt of we zijn onderweg? Hoe ziet u dat zelf? We zijn onderweg. Ik moet zeggen, die bezoeken waar je zojuist refereert, die hebben een hele grote indruk op mij gemaakt. Omdat ik heb me nooit gerealiseerd dat er zo'n schijnende armoede is. Dat is overigens niet alleen in Curaçao, dat zie je ook op plekken op Aruba en op Sint Maarten. En ik vind dat wij de plicht hebben als politici om alles te doen wat mogelijk is om iedereen in de landen een betere toekomst te geven. Zeker in een tijd dat het sowieso al slecht gaat economisch. En dat is een verplichting die geldt voor de Nederlandse politici, voor mij, mensen in de Tweede Kamer, maar ook voor Caribische politici. Ja. Daar spreek ik mensen regelmatig op aan. Dat vinden mensen niet altijd leuk, maar ik communiceer redelijk direct. Maar ik meen dat ook, omdat ik vind dat als wij er niks aan doen, dan zijn we er ook verantwoordelijk voor het niets doen. Dus we hebben het doel nog niet bereikt waar we moeten zijn, maar dit is een hele belangrijke tussenstap. En we zijn, zegt het goed, onderweg. Ja. Tot hoe lang gaat Nederland nog hiermee door? Tot hoe lang zegt de regering van oké, we gaan nog door? Of, Nou, kijk, een hele belangrijke voorwaarde om door te gaan is natuurlijk dat je kijkt van wat is de behoefte en wat is de noodzaak, dat is 1. En 2, ook heel belangrijk, de wijze waarop je met elkaar gaat samenwerken. En laat ik dit maar zeggen, ik heb de afgelopen maanden ook gezien dat er op een hele goede manier op het ambtenarniveau tussen de landen samenwerken om zover te komen. Het lijkt misschien heel simpel zo'n wet, maar er zitten zoveel elementen aan, zoveel uitvoeringsagenda. Het is een gigantische operatie. Daar zijn heel veel mensen letterlijk dag en nacht bezig geweest. En het is nu aan de politici om het af te maken. Dus in de eerste fase de Rijksministerraad, nou dat hebben we nu achter de rug. De volgende fase is namelijk de gekozen volksvertegenwoordigers die namens hun eigen bevolking een oordeel moeten vellen over deze. En nog wijzigingen kunnen aanbrengen. Ja. Dat is wel belangrijk. Ja. Nou, hartstikke bedankt. Dankjewel. Ja. Dat was heel duidelijk. Ja. Fijn weekend, hè? Emiel, dankjewel, hè? Ja. Nou, even wachten. Hoe vindt u dat? Ik probeer net bij te staan. Ja, helemaal niks gevolgd van het... Ik heb net binnen zelf iets gedaan. Oh, maar ook over het Antilliaanse gedeelte? Een beetje. Oké, dankjewel. Ja. Bom, meneer nossa visa. Sim, Claida Spa. Nós não for ambira de rompi. Sim. Estava da sasi, planera pedimento, nós for mulher vai bom, pero dessa aqui não vai passar. Isso aqui não se acaba de ganhar informação de tá passa. Fogo da praia, está na do país, na lá que fica de inverno, vai vendo, a outra parte Sim. Você aqui se me está lamentando, mas não está de com nosso sistema de atender com política assim, né? Pero me tá ganhando como este duna nos chef men mais respeito me tá ganhando. Nos chef men mestre por ganhar oportunidade por essa lesson aqui e também o papel conosco, e também por conversar com a prensa. Me tá ganhando tiki mais impressão
não tinha respeito necessário para o chefe. Tu via é tinha guarda, é tinha que daqui, tu costa que era maneira que ele não quer bisa nada. Sim. Então nota primeiro via, essa aqui de três via acabou o chefe, essa ex-ministrado que não pode papo, não me tem essa falta de respeito para sua função, que não só não, tu é personal para me tem que pisar do nem mais autoridade para é por sair e enfrentar. Pessoal, esta que é da laf, que bota cabe bisa não, ando para 30 segundos depois, knop está bisa nós turcos, maneira é tem cada outro, então duche para nós. Na minha vista como judico show, tenho mira nós ministros de pantalla assim, né? Então hanya que merece muito mais. Sí, pero vos tengo que tener en cuenta de vehículo cual que pasa ayer tu rende está cauteloso. Anto para evitar esse de querer que nanta escoge para estruturar e coisas mais melhor que possível. Já se na bonota volve a situação que passa ayer, para com que vai bem, é o que passa ayer está hope lamentável. Bom, mesmo escuta o qual que o ministro, que está secretário que não está mencionar, caminha que está mencionar que é o qual que passa ayer a espante, ela choque, passou e não averwacht. Passou pensa que tem acordo, pensa que tem algo que está claro. Então, ayer nós escuta que não tem coisa concreto que tem gente ou que tem coisa que ainda para corso não está duidelijk. Então, é coisa que vai vir, ponto não é que vai vir está pone que a inteira situação está cambiando, tem que sim. Laga não ser sincero. Então, você abana de ser também, imensamente esse ministro de finanças também, pode uma comissão de prensa, porque laga não está franco. Última semana aqui está, diba ministro de finanças, prensa, adrei, tudo caminha. Inteiro que só o nosso que diba não também ministro de finanças, uitspraak não está bata vira é hot item não. Consequentemente, hoje aqui uma comunidade que não marca para a prensa, me está compreender, pero me não está hanya que está laga grado de respeito para o ministro que nós temos de finanças no momento aqui no mestre do nele seu espaço para ir seu trabalho e comunicar a maneira ela bem se ele é o último luna não com eta ministro aí no corso dus já misa permite-me reclamar é pida aqui misa quando tu prende logo está pero já danke Deus nós cada tem nossa opinião a mim se também sa como está compreender a situação e está de bina lo qual a passageira da querer que na toma decisão para fazer isso aqui, então a mim precisa compreender que já está mais meu assim aqui. Outro ponto importante, o parlamento que decide ainda. Sim, o parlamento que decide ainda. Então, algum parlamentário que alaga na opinião ventilar acaba, mas já se eu sepa, Marcelina estava da guarda de e corro de uma opinião, Gilbert Doran a ventilar sua opinião que mendi agora que está hora para nós manter aqui com anta para realmente aqui que deve tomar lugar. Concretamente com pero vos escucha também 2.0. Pero vos escucha também, depois me pergunta que é a consequência se acaso que é coisa que o parlamento ninguém, que é a consequência não me espera que tu rende para sumamente suficiente madurar, suficiente também lá que nós visa cauteloso de a decisão que nós também tomar para sumar ele tem consequência não grande para o país na dado momento. Então vamos ter por compreender esse também. Sim, se estou seguro, vamos esperar que não usa já. Sano visto prevalecer, mino que tem, minke, bido nenhum pressão de ordem, permite esperar sano visto prevalecer de forma que nós poda ter o sustento necessário para a comunidade. E mita bonito passar, porque o menino que não precisa, que já voorwaarden aan para zevende tranche está bekend, está conhecido acaba aí na Corsou. Kan niet ficar hoor tem mais coisas para comunicar com a comunidade hoje então. Sim, como isso põe nós na altura, tio ali, come in. Tem coisas que tem que pôr nós na altura de hoje, que tem voorwaarden aan para zevende tranche. Correcto, para sobre ela menciona acaba com esse não já está conhecido na o governo, então se tem implicar, se tem ficar, que já acaba não está riba mesa. Então, ora nós temos banco para que tu não esse também, quando nós está aqui que é voorwaarden não para edição de tranche, para assim não é por bem no nosso país. Sim, me também tem que entender, me tanto você aqui está sim me curioso né, qual heilige huis mas nós logra pôr banda para motivo de edição de tranche. Mais nós também sabe a verdade não que escondi para o edição de tranche. Então, e na minha vista, pangunga open card com a comunidade de forma que nós podemos garantia de conseguir estigar na favor de isso não pode depender
e placa como este bem hoje. E mais que claro, bota espera com turismo abre, mas tanto possível. É país, aí mas tanto entrada possível, já bota querer depender de outro, pero na realidade sim, o apoio de uma mesa que eu vou aqui para dezembro, por exemplo, não pode assinar assim sustento de Holanda. Essa é uma verdade verdadeira, então me espera também, essa que me visa de coração, que nós está consciente que Congo vai bem a outra nossa assim vergonha de ex-ministro. Tem gente que quizás não está de acordo comigo, então pode ser que não está patriótico, sem não tem nada a ver com patriotismo, nos aduna nos palavras, nos avisa que nós estamos de acordo e a hora chega, nós que cambia e coisa, mas aduna nos vergonha diante de outro instante, para você implicar que nós está dando a palavra, depois nós está voltando coisa e larga e coisa queda em coisa que não está net. Sei que passa hoje. A mim que queda acordo a palavra que nós avisa na início, dat is schending van afspraak. Então a palavra eita pisa, mas se pisa mês, ele bakal que uma decisão que nós toma, nós temos sorte para nós tomar isso aqui corretamente. Ei, tá nada bati mais. Mas que já tá com nós também tá bati mais. Não. Não. Ei, nós te queremos aqui na nang. Sim. Nós trabalhamos hoje aqui na nossa cada com nosso trem, para nós vai nossa direção. A mim também bate 3 horas hoje aqui para chegar a casa. Então para seguir que dia já é, né? Também trabalho sua casa. A noite me não tá querendo botar espera que tem nenhum programa. Não, a me também aqui na bom mês te compreender que a não pode nenhum programa. Amanhã que eu esqueci 10 horas da noite, que tá 14 de corso, se também tem programa. O Rudolf de Wet, vamos começar a just nível 1 de COVID. Então, é coisa mais importante, of course, não, mais importante, não é coisa importante, que nós está aqui acordado de você estar o VAC, para botar também cooperar duna a sua donação na entrevista com a meio do nosso website entrevista.com. Na elenco tem crescer, então e na não botar clique de budget e a sua donação na nós. Para sombra, na minha nave um rato vou compreender net. E é rede de trem aqui para mim, a salir nos 50 euros para mim só, 48,90. Que mendi, nós temos aqui para nós saco, nós está pago, que men abo cooperar com nós, abo sostener nós para se nós conseguir assim, é coisa aqui pago. Queda pendiente dia 24 de setembro do próximo mês esperado, nós temos o ato de um ponto para custódia uma mesa, então inanang nós lo tem presente também. Se não tem caso, nós não me sei, mas se tem muito para custódia uma mesa, nós lo nos beas para nós ter presente. So na economia da daí, vai. Economia da daí. Vai. Então ainda 5 horas bate, então? Não, ainda 5 horas bate. Mas não acordar-me com isso, vou imaginar pode me que caminho para o treino com 30 vida. Pensa? Me tem a casa hoje, me tem 3 horas, me tem que durar mais hoje. Shonang, nós temos que até aqui e queda pendiente, para amanhã tem programa, maneira Javier mencionar, e já domingo tem analisando. Então, hoje nós estamos vindo para que tu na Porque camarão? Não, danke. Tudo lo que a conduzir. Teco a nós tem enlace, caminho da Cucorsol, vai de acordo com o Reis wet Cutacoho. Danke para seguir nós, danke para carga com nós e até amanhã, que Deus quer. Tchau.